Goedenavond. Welkom in Schouwburg het Park, nogmaals. Heeft u het een beetje naar uw zin vanavond? Ja? Oh. Vet. Hey. Mijn naam is Daniel. Ik ben een van de organisatoren van One Heart. En ik woon zelf ook in Horen. En ik ben zo enthousiast dat we One Heart in Horen kunnen organiseren. En zo blij dat zoveel mensen zijn gekomen om met ons deze avond te vieren. Ik wil eigenlijk met u het lezen uit de Bijbel en dan ga ik daar iets over zeggen en dan ben ik weer uit de weg, oké? En dan gaan we weer luisteren naar die geweldige zangers en band. Ik lees het vanaf mijn telefoon, want dat is hip. En ik lees het uit Lucas hoofdstuk 8. Vers 22, als je Bijbel bij je hebt, lees het mee, anders kan je het op het scherm als het goed is meelezen. Kijk eens, daar staat het al. Op een van die dagen stapte hij, dat is Jezus, in een boot, samen met zijn leerlingen en hij zei tegen hun, laten we naar de overkant van het meer gaan. En ze voeren het meer op. Onderweg viel hij, dat is Jezus, in slaap. Er kwam een wervelstorm opzetten, zodat de boot water maakte en dreigde te zinken. Ze maakten hem wakker en riepen, meester, meester, we vergaan. Hij stond op en sprak de wind en de golven bestraffend toe. En daarop ging de wind liggen en kwam het water tot rust. De discipelen waren in paniek en op het water. Dat is best wel bijzonder, want het waren vissers. In ieder geval een aantal van hen. Dus ze waren wel wat gewend op het water. Dus als deze jongens denken dat ze vergaan, dan is het echt storm. En ik weet niet of ze Jezus wakker maakten om hulp, of omdat ze gewoon wouden melden dat ze aan het vergaan waren. Van Jezus, we vergaan en ik hou van u en we zien u aan de andere kant. Ik weet niet waarom ze hem wakker maakten, of ze echt... Waarschijnlijk hadden ze niet echt het vertrouwen dat hij er iets aan kon doen, maar meer zo van, Jezus, we vergaan. En ze waren in paniek. En Jezus staat op en spreekt de wind en de golven toe en de wind gaat liggen en het water komt tot rust. En hij vraagt aan zijn discipelen, waar is jullie geloof? En de leerlingen waren geschrokken. En zeiden vol verbazing tegen elkaar, wie is hij toch dat zelfs de wind en het water zijn bevelen gehoorzamen? Kijk, ze trok al een tijdje met Jezus op. En ze hadden wel een vermoeden dat het niet zomaar iemand was. Maar nu dat hij de wind en het water tot rust had gebracht, begonnen ze te beseffen dat hij eigenlijk God was. Hier kwam het besef. Wie is hij toch? We lezen verder. Ze voeren verder naar het gebied van de Gerasenen dat tegenover Galilea ligt. Toen hij aan land stapte, kwam hem vanuit de stad een man tegemoet die door demonen bezeten was. Deze man droeg al geruime tijd geen kleren meer en woonde niet in een huis, maar in de rotsgraven. Toen hij Jezus zag, viel hij schreeuwend voor hem neer en riep luidkeels, wat heb ik met jou te maken, Jezus, zoon van de Allerhoogste God? Ik smeek je, doe me geen pijn. Oké, we vallen in een beetje bizar verhaal, oké? Maar het staat in de Bijbel, dus ik mag het lezen. Een man die wij vandaag de dag geestelijk verward zouden noemen, een bezeten man, komt op Jezus afgerend. En detail, hij heeft geen kleren aan. Dit is gewoon een beetje eng, zeg ik gewoon eerlijk. Als je een van Jezus' discipelen bent en je staat er naast Jezus, en die man die komt op je afgerend. Je weet niet precies of hij op jou afrent of op Jezus. Je staat er en je denkt, Jezus, er komt een naakte man aan. Zullen we gewoon terug in de boot? Het is raar. Het is het eerste wat hem gebeurt als hij uit de boot stapt, is dat die man op hem komt afgerend. Maar Jezus loopt niet weg. En die man die valt voor Jezus neer. En hij begint te roepen en Jezus, die maakt die man vrij van zijn boze geesten. Die man zit vol met boze geesten. Jezus houdt een heel kort gesprek met die demonen en hij stuurt ze weg. En hij stuurt ze niet zomaar weg, maar op verzoek. Stuurt hij ze in een kudde met varkens die even verderop staan te grazen. En de kudde met varkens, ik weet niet hoe het is om een varken te zijn. Maar op het moment dat die demonen in die varkens gingen, dachten die varkens, ik ben nog nooit zo ongelukkig geweest. En er staat dat ze direct het water in renden en verdronken. De varkens renden direct het water in en ze verdronken. En dan staat er in vers 34, toen de varkenshoeders dat zagen, sloegen ze op de vlucht en vertelden in de stad... En in de dorpen wat er was gebeurd. Vele mensen gingen op weg om met eigen ogen te zien wat er was voorgevallen. En toen ze bij Jezus kwamen, troffen ze daar de man aan uit wie de demonen waren weggegaan. Hij zat aan Jezus' voeten, gekleed en bij zijn volle verstand. En toen ze dat zagen, werden ze door schrik bevangen.
de dorpsgek, de man die iedereen uit de weg ging, was nu opeens bij zijn verstand. Hij was gekleed, dat waren ze ook niet gewend. En hij zat aan de voeten van Jezus. En degene die alles gezien hadden, vertelde hun hoe de bezetene was gered. En de hele mensenmenigte uit het gebied van de Gerasenen verzocht Jezus om hen te verlaten. Want angst en ontzetting hadden hen aangegrepen. Laatste vers. Jezus stapte in de boot om terug te gaan. Dus even samenvattend. Ze hebben een storm. Ze komen aan land. En meteen komt die man op Jezus afgerend, die bezeten is. Jezus drijft de demonen uit. En vrij snel daarna komt het hele volk van het dorp uitgelopen. En ze vragen Jezus, alsjeblieft ga weg. Alsjeblieft ga weg. Ik heb ook varkens. Ik weet niet waarom, maar ik denk dat het daar iets mee te maken had. Het was een dure business. En Jezus, ga alsjeblieft weg. En Jezus ging weg. Hij zegt, oké, is goed. We stappen in de boot. En hij ging terug naar de overkant, naar waar hij vandaan kwam. Ik wil even met je bidden en dan ga ik er iets over vertellen, over dit verhaal. Waarom wij hoop hebben. Vader, ik dank u, Heer, voor deze avond hier met al deze mensen in de Schouwburg. Jezus, ik dank u, Heer, dat u ons hoop geeft, Heer. Ik dank u dat we ervan mogen zingen, dat we erover mogen praten, Heer. En dat we vanavond het samen mogen vieren, Heer. Ik dank u, Heer, dat u hier bent door de Heilige Geest. En dat u ons wilt bemoedigen en ons iets wilt vertellen vanavond in Jezus' naam. Amen. Amen. Toen ik in groep 5 zat, is mij iets overkomen wat ik tot de dag van vandaag niet vergeten ben. Ik denk, oh jee, wat gaat hij zeggen, wat gaat hij zeggen? Het is niet heel heftig of zo. Maar soms als kind maakt iets gewoon een beetje indruk, weet je wel. En dan draag je het mee voor de rest van je leven. En ik kwam op een dag op school in groep 5. En er was iets anders in de klas. Kinderen waren wat netter gekleed dan anders. Haren zaten beter dan anders. En er waren allemaal moeders in de klas nog bezig met hun kind. Gezicht schoonmaken. En ik kom binnen en ik denk, wat is er aan de hand? En al gauw kwam ik erachter dat het vandaag de dag was dat de schoolfotograaf ging komen. En ik was het vergeten. Iedereen was netjes en ik niet. En ik weet dat mijn moeder ergens in de zaal zit. En mama, het was niet jouw schuld. Ik weet niet waar je zit. Maar die brief die ik aan haar had moeten geven, die zat nog in mijn tas. En ik was niet gekleed op de schoolfotograaf. En iedereen was netjes, maar ik er niet. En ik voelde me zo belabberd. Van de week was ik bij mijn dochter op school vorige week. Had mijn dochter had juffendag op school. Ik wist niet wat het was, maar het schijnt dat je mag verkleden op juffendag. De kinderen. En mijn dochter was als Spaanse prinses verkleed. En ik bracht haar naar de klas. En er was één jongetje in de klas die was niet verkleed. Iedereen was verkleed, was cowboy, indiaan of prinses. Maar één jongetje zat in zijn spijkerbroek en zijn shirt. En ik zag hem zitten, ik denk... Ik weet hoe dat voelt. Ik ben jou. Ik ken jou. En zo voelde ik mij toen in groep 5. En op een gegeven moment werd onze klas geroepen om naar de schoolfotograaf te gaan. En ik weet nog dat we de trap afliepen en naast de trap was de wc. En ik rende gauw de wc in en ik dacht, we gaan er nog iets van maken. En ik ging voor de spiegel staan en deed water zo op mijn handen. En ik deed zo in mijn haar. Ik had best wel wat haar en het zat helemaal niet fotogeniek. Maar ik deed water erin en ik denk, oh, we gaan dit redden. En nou ja, goed. Ik heb het geprobeerd en ik ging door naar de schoolfotograaf. En uiteindelijk op die foto van toen, je kan het nog steeds zien, zie je natuurlijk. Maar op die foto zie je dat ik hier gewoon een natte plek heb, zeg maar. Bij mijn haar. En het zit gewoon niet. En de reden dat mijn kapsel mislukt was, de reden dat ik zo'n slechte herinnering heb aan de schoolfotograaf van groep 5. Ik was onvoorbereid. Ik was niet voorbereid op wat er komen ging. Als we kijken naar het verhaal van deze man die Jezus ontmoette, dan kunnen we één ding zeggen over deze man. Deze naakte, bezeten man. Hij was niet voorbereid op een ontmoeting met God. Want een ontmoeting met God, een ontmoeting met Jezus, met zo'n speciaal persoon, een ontmoeting met een heilig mens, bereid je op voor. Dan moet je er goed uitzien. Zorg dat je huiswerk hebt gedaan, je kent je bijbelteksten, je presenteert je.
Deze man was niet voorbereid om God te ontmoeten. Hij was volgens de Joodse traditie onrein. Hij sloeg wartaal uit. Hij was naakt. Hij was niet eens een Jood. Zijn volk hoede varkens. En ik weet niet of je iets van de Bijbel weet, maar Joden en varkens zijn geen vrienden. En hij was niet eens Joods. Hij was helemaal niet voorbereid om Jezus te gaan ontmoeten. Maar hier was de dag. Jezus stapt aan land. En hij rent op Jezus af en valt voor Jezus neer. Jezus wijst hem niet af. We weten hoe goed onze Heer is, hoe liefdevol Jezus is. Hij wijst deze man niet af. Hij maakt hem vrij en de man wordt gekleed. Hij krijgt zijn waardigheid weer terug. En hij zit aan de voeten van Jezus. En dat is geweldig. Weet je dat Jezus hem niet afwijst? Ik denk dat er wel wat goede mensen zijn hier die ook mensen met zo'n grote problemen niet zouden afwijzen, maar zouden helpen. Zeggen, kom maar, ik help je wel. Jezus wees hem niet af. Maar er is iets in dit verhaal wat ons laat zien hoe Gods hart is. Hoe goed God is. Hoe liefdevol hij is. Want als je het verhaal leest, lijkt het alsof de man, hè, zodra Jezus van land kwam, of van de boot kwam, dat de man op Jezus afrent en de man komt naar Jezus toe. Maar als je het verhaal goed leest, dan weten we dat Jezus tegen zijn discipelen zei aan het begin, kom, we gaan in de boot. We gaan naar de overkant. En ze komen aan de overkant. Ze stappen uit de boot en die man komt op Jezus af. Jezus maakt de man vrij. En het volk komt naar hem toe en stuurt hem weg. En hij stapt weer in de boot en gaat weer terug naar waar hij vandaan kwam. Als je het zo leest, dan lijkt het wel alsof Jezus alleen maar die oversteek heeft gemaakt om deze man te bevrijden. Deze ene man, die zo onwaardig was, die zo ver van God was, Jezus trotseerde een storm met zijn discipelen om deze man te redden. Om deze man tegemoet te komen. En weet je, dat is eigenlijk wat Jezus voor ons allemaal deed. Een paar maanden na dit verhaal, misschien een jaar na dit verhaal, nadat Jezus deze man bevrijdt, stierf Jezus aan een kruis. En overbrugde hij de afstand die er was tussen God en mensen door de zonde. Hij kwam naar mensen die het niet verdienden. Hij kwam naar mensen die niet goed leefden, niet de juiste dingen deden, niet de juiste taal spraken. Misschien net als deze man in zekere zin naakt voor God waren. Vol schaamte. Jezus gaf zijn leven en bereikte zo ons allemaal. Jezus maakte die oversteek alleen maar voor deze ene man. En ik kan me voorstellen dat de discipelen, toen ze weer in die boot stapten, op de terugweg, begonnen na te denken. Wacht even, Jezus. We hebben een hele storm gehad. We komen nu aan de overkant. We waren lekker bezig. Die man was goed bevrijd. Het was een mooi begin van een nieuwe campagne of zo. En nu gaan we weer terug. Ik denk dat ze in de boot even hebben gedacht van, het lijkt wel alsof Jezus alleen maar voor die man naar de overkant is gegaan. En alsof dat het enige is wat hij wilde doen. Jezus moet wel heel erg veel om die man geven. Jezus moet wel heel erg veel van die man houden. Om ons door die hele storm mee te slepen en een hele gevaarlijke tocht af te leggen. En door die mensen bespot te worden of weggestuurd te worden. Alleen maar voor die ene man. Maar dat is het evangelie. Dat is wat Jezus voor ons allemaal heeft gedaan. Dat is wat Jezus voor jou, voor u, voor ons allemaal deed. Hij overbrugde de afstand tussen God en de mensen door te sterven aan een kruis. Voor mensen die helemaal niet eens op zoek waren naar God. Misschien ben je hier vanavond en jij bent ook niet op zoek naar God, maar je bent uitgenodigd voor een concert en je zei oké. En nu ben je hier. En opeens besef je dat Jezus een oversteek heeft gemaakt om jou te bereiken. Weet je, er staat een tekst in de Bijbel, in Romeinen 8. En er zegt Paulus, schrijver, mag je vergeten, maakt niet uit. Paulus zegt, als God voor ons is, wie zal tegen ons zijn?
Als God voor ons is, wie zal tegen ons zijn? Weet je, deze man die voor Jezus kwam, deze naakte man, iedereen was tegen hem. Hij was de man waar je je kinderen voor waarschuwde. Hey, niet die route naar school, loop maar om. Daar woont een naakte man. En hij is eng. Nee, we nemen wel een omweg. Oh, daar komt hij weer. Oh, ik zie hem niet. Oh, help. We lopen om zulke mensen heen. Iedereen was tegen deze man. Weet je, hij was zelf tegen zichzelf. Deze man was tegen zichzelf. Er staat in het verhaal dat hij vaak was vastgemaakt met kettingen, zodat hij zichzelf geen kwaad zou doen. Deze man was zijn eigen vijand. Niet alleen alle mensen waren tegen hem, hij was zelfs tegen zichzelf. Maar God was voor hem. Jezus was voor hem. Als er één reden is waarom wij hoop hebben, als er één reden is waarom wij kunnen zingen, en geloof me, christenen maken precies dezelfde dingen mee als mensen die God helemaal niet kennen. We gaan door dezelfde dingen. Sommigen van ons raken hun baan kwijt. Sommigen van ons hebben ruzie met hun familie of kunnen niet opschieten met hun schoonfamilie. We maken dezelfde dingen mee. Maar in dit alles hebben wij hoop. En die hoop vinden wij in een God die voor ons is. Die hoop vinden wij in een redder die naar ons toe kwam. Niet één die zei, hier ben ik, zoek me maar. En probeer me maar te vinden, doe je best. Onderhoud de geboden en ga elke week naar de kerk. En zing mijn liedjes en lees mijn boeken. En misschien, als je dan doodgaat, oké, laat ik je binnen. Maar wij hebben een redder gevonden. Andersom. Een redder heeft ons gevonden. Een redder vond ons toen wij niet op zoek waren. En daarom hebben wij hoop. En dat is de boodschap van de Bijbel. Dat is de boodschap van het evangelie. God is voor jou. God is voor jou. Misschien zeg je, ik heb nog nooit in mijn leven mazzel gehad. Ik heb nooit geluk gehad, alles zit me tegen. En ik wil je vanavond zeggen, God is voor jou. Als je dat wil geloven, als je in dat geloof je wil uitstrekken naar God, laat hij je niet staan. Weet je, deze man legde maar een kleine afstand af naar Jezus toe, vergeleken met de afstand die Jezus aflegde om hem te bereiken. Dat is maar een kleine afstand. Hij rende naar Jezus toe. Jezus had een hele zee overgestoken om bij hem te komen. Dus zo is het ook met ons. De stap die wij naar God toe doen, is maar een hele kleine stap vergeleken met de afstand die Jezus heeft overbrugd. En daarom hebben wij hoop. Omdat God het werk al heeft gedaan. Het enige wat wij doen is ja zeggen. Ons openstellen, accepteren zijn liefde. Als je vanavond hier bent en je zegt, dat is goed nieuws. Eerlijk waar, gewoon neutraal beschouwd, is het goed nieuws. Toch? Bijna te goed om waar te zijn. God voor mij, je weet niet precies wat ik allemaal heb gedaan. Je weet niet precies wat ik vandaag nog heb gedaan. Je weet niet wat voor werk ik doe. Je weet niet waar ik vandaan kom. Je weet niet wat voor familie ik heb. Je weet niet wat voor taalgebruik ik heb. Je weet niet wat voor foto's ik van mezelf op... Ik wil je zeggen, God is voor je. God is voor je. God is voor je. Hij is voor ons. Hij is voor mij. Sorry, hij is voor mij. Hij is mijn grootste fan. Hij is jouw grootste fan. Je kan niet geloven. God is je grootste fan. Hij kan niet wachten om met je te praten. Hij kan niet wachten om van je te horen. Ik zeg het je eerlijk. Stop met je voor te bereiden op God. Zeg niet over 10 jaar, maar als ik wat ouder ben en dan, weet je, dan ga ik het doen, weet je. Ik voel het wel, het is goed en ik moet het doen. Maar weet je, nog een paar dingen. Je bent je aan het voorbereiden op een ontmoeting met God. En ik wil je zeggen, het is zinloos. Je bent nooit klaar om God te ontmoeten. Het is alsof ik zeg, ik ga hardlopen tegen een racepaard. En ik ga heel hard trainen. Ik ga echt mijn best doen, man.
elke dag 6 uur op en spinazie eten en bananen. En ik ga het doen, weet je. En misschien een beetje verboden middelen erbij of zo. Maar ik ga het doen. Het is zinloos. Ik ga niet van een paard winnen. Stop met je voor te bereiden op een ontmoeting met God. Schrijf het niet voor je uit. Zeg niet over 10 jaar of als ik wat ouder ben. Of als de kinderen de deur uit zijn. Of als ik mijn studie afgemaakt heb. Of als ik wat nieuwe vrienden heb. Dan wil ik... Waarom niet vanavond? Waarom niet vandaag? Je gaat er toch nooit klaar voor zijn. Geloof me. Je gaat er nooit klaar voor zijn om God te ontmoeten. Vanavond ontmoet Hij jou. Wij hebben hoop gevonden in een redder. Laten we hem danken met een applaus.